Bij een brand in een huis aan de Wassenbergstraat in Frensjer is 1 persoon verwonden rekken. Het slachtoffer is door de brandwacht uit het banende huis helle. De brandwacht van Frensjer oefent altijd op tongen te doen en wie dus gauw te plak. In Gietjer komt nijbouw. Op een braaklezend stuk groen komt een supermerk en orenwinkels. De gemeente Tietjerkstra-Diel had groen kocht van de Wenningstichting. Het is onder ondernemers in het bestaande winkelcentrum om nieuwe plannen te maken. In Ljouwert wordt het afscheid van Auke de Sloper, de kleurrijke oudijzerhandelaar. Op zijn laatste tocht door de stad houdt de stoet stil op verskate plakken dat Auke Visser wat maar hier. Die als het Cambuurstadion, Café Het Hoekje op de Wijze en de Vreedsmerk. SC Cambuur roept haar sponsors op die het Heerenveen-fans meenemen als gast naar de wedstrijd snijden om neutrale kleren aan te dwan. Maar deze waarschuwing hoopt de voetbalclub de rest te bewaren in het stadion. De derby is uitverkocht. Joen en vannacht droeg en lichte frost. Morgen begint droeg, maar let kans op lichte rein of sneeuw. Het wordt op Nijs aan 2 graden.